Wij willen stilstaan bij de mensen die zich belangeloos inzetten voor de Achterhoek. Nou, de Achterhoekers zijn al een hulpvaardig volk, goede mensen. Naberschap is ook nog zeker van toepassing op de Achterhoek. En wij vinden dat belangrijk om daar extra nadruk op te leggen. En vandaar dat wij gekozen hebben voor deze format van Achterhoeken van het jaar. En dit is de eerste aflevering van dus Achterhoeken van de Maand. U heeft iemand genomineerd voor de prijs van Achterhoeker van de Maand. Waarom? Ik heb iemand genomineerd die zeker weet dat het echt toekomt. Het is een man voor heel Sterrenberg. Alles regelt hij. Het maakt hem niet uit of het Jan, Piet, Klaas of Marie is. Voor iedereen doet hij alles. Denkt u dat hij het verwacht, zo'n prijs? Nee, daar is hij veel te sociaal voelend voor en teruggetrokken. Want Willy is een man die dus zichzelf op de achtergrond zet. En wel altijd bijvoorbeeld aan een andere vraag, hoe gaat het? Zal ik even koffie komen drinken? Zal ik even praten, maar zichzelf nooit blootgeven. Annie, die staat ook bij ons bij de jeugd, die is de penningmeester. Die heeft dat gedaan en die vond het nodig. Ik zeg, er zijn genoeg andere mensen. Nee, jij was aan de beurt, zeg ze. Jij was op het moment belangrijk. En zodoende. En wat doet dat met u? Ja, wat ik net zei, overdonderd en overvallen. Dus je weet niet waar je mee aan moet. Hè. Je moet om de je verplaatsen. Ik bedoel, dat is toch, dat je zo ververen. Toedenken, om het zo maar te zeggen, ik wou wat anders zeggen, maar daar ben je niet gewend. Daar hoop ik niet zo van. Hoe kunnen mensen genomineerd worden? Mocht jij iemand weten in jouw omgeving waarvan jij denkt die komt daar echt voor in aanmerking, die zet zich ten alle tijde belangeloos in voor de medemens in de Achterhoek, want dat is heel belangrijk, dan mag je stemmen via deze site, nogmaals achterhoekervanhetjaar.nl. En dan hopen we heel veel reacties te krijgen waar we de juiste keuze uit kunnen gaan maken.